Ik vond het maar weer een prachtige simmerdag in onze provincie. Wie en ik de meeste zinnen van Nederland. De bewolking zo starig gewoon wat dan nemen, maar voor de watersporters wie het een prachtige dag. Voor iedereen die op vakantie is in onze provincie. En voor iedereen die net meer op vakantie is, wie het een prachtige dag. Ja, en dan is de zinnen erbij, is het warm en dan zie je wel een stevige briesje uit het oosten. Maar ik hier er juist erop van waskogen. En dat zal niet, wie kan niks hebben. Joen en vannacht, let ik beginnen met joen, nog zo'n 22, 23 graden, warmte. Vannacht zo'n 16 of 17 graden, wat bewolking, een paar opklarings. De bewolking heeft 4 bij de oerhoorn en we hebben letter kans op een enkele reën of tongerbui in het zuidwesten. Ik denk dat we het verder wel droog houden. De wind die komt uit het oosten waaien en die zal matig of zwak wezen. Dat geldt voor het Vesterloon, maar in het watergebied wordt de wind toch wel vrij krachtig of krachtig, krijgt 4,6. Dan zetten we even terug naar morgen. Dat wordt een dag maar in de maand de bewolking. In de midden de zinnen, droogvaar en simmerwarmte. 22 en 24 graden. En de wind uit het oosten waait meest oostelijk. En die is matig en vrij krachtig, 4,5. Maar in het watergebied en op het noordelijke pad van Issemar en in de kustgebieden toch wel krachtig, 4,6. In de joent iets weer warmte, 22 graden. Dan terug naar het fruitjoch. Op maandag en dinsdag droeg waar de zinnen erbij en op beide dagen zo'n 22 graden als gemiddelde temperatuur. Nog altijd een warme dagen dus. Dan gaan we terug naar de Waasje. Ja, in de nacht van dinsdag op Waasje en Waasje daar misschien wel even wat reën. Dan weer wat zinnen en een temperatuur om er bij de 20 graden heen. Het lijkt het wat wisselvalliger te worden, maar wist ben ik er nog net heel van. We moeten maandag maar weer hebben in het Waasje.